around your loving winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Round and round your loving winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Hi en welkom bij weer een nieuwe les van Guitar Boulevard. Ik kreeg via het YouTube kanaal een verzoekje van Ronald om het liedje Hula Hoop van Omi even door te nemen. En dat doe ik graag, dus bij deze. Het is niet zo'n hele moeilijke, het is eigenlijk één akkoordenschemaatje wat het hele liedje lang gaat doorlopen. In eerste instantie worden de akkoordjes even neergelegd. Dan wordt er, kunnen we er als gitarist een slagje bij gaan spelen. Het is niet echt een gitaarliedje, hè, dus we zullen weer creatief moeten zijn om er een mooie gitaarversie van te maken. Maar ik ga er even doorheen lopen. Dus ik neem de akkoorden met je door. Ik neem wat eventuele slagjes door. En er is nog één dingetje over het ritme waar ik wel wat meer over moet vertellen. Dus kijk mee naar Hula Hoop van Omi. Goed, om de akkoordjes door te nemen heb ik even de camera wat dichterbij gebracht. Merk op, heb ik nog helemaal niet verteld. Waar zit hij? Daar zit hij. De capo op de eerste fret. Als wij hula hoop lekker willen meespelen in de originele toonsoort, hebben wij dus de capo op de eerste fret nodig. De klem naar de eerste fret. Dan neem ik even de akkoordjes door. Er zijn er dus 4 in getal. En we beginnen met de C. U kent hem wel waarschijnlijk. Ik neem hem even vinger voor vinger door. Mocht je behoefte hebben aan meer van dit soort akkoorden te leren, dit soort basisakkoorden, verwijs ik je graag even naar een ander lesje van mij, waarin ik alle belangrijke basisakkoorden uitleg. Goed, de C. De ene onderste snaar, de B-snaar, op de eerste fret, daar komt de wijsvinger. Slaan we een snaartje over, de G-snaar, en dan gaat de middelvinger naar de D-snaar. Dat is de derde snaar van boven op de tweede fret. Ten slotte de ringvinger op de A-snaar, de één na dikste snaar, de derde fret. En dan hebben we een soort van trappetje gemaakt. We slaan de onderste 5 snaren aan, dus de dikste snaar doet niet mee. En we spelen het C-akkoord. Vervolgens gaan we door naar een G-akkoord. Ja, die kan je op verschillende manieren pakken, maar in combinatie met de C spelen we het liefst zo. Hopsakee, daar staat hij al. Als je het goed kunt zien, ik kom hier vandaan, de C. Mijn ringvinger en middelvinger, die gaan allebei een snaartje omhoog, waardoor de ringvinger op de dikste snaar, derde fret, komt te staan. De middelvinger die komt op de A-snaar, één na dikste snaar, tweede fret te staan. Wijsvinger heeft vrij in dit geval en de pink die gaat naar de onderste snaar, de derde fret. Dus de dunste snaar, de derde fret. Nou, dat is vaak een moeilijkheidje, dat zowel die ringvinger die gaat naar de dikste snaar en die pink die gaat juist naar de dunste snaar. Dus dat is nogal wat, daar moeten we even wat vingergymnastiek voor uithalen. Maar in ieder geval, dan spelen we de G. Dus C, G en vervolgens naar een A mineur. A mineur lijkt enigszins op de C. De wijsvinger die komt weer op de E na dunste snaar, eerste fret te staan. De middelvinger die komt op de D-snaar, tweede fret te staan, net zoals bij de C. Maar nu gaat de ringvinger dus niet hier naartoe, maar die komt eigenlijk onder de middelvinger op de G-snaar, tweede fret te staan. Komt allemaal ook nog even mooi met een akkoorddiagrammetje in beeld natuurlijk. Dat zijn de eerste 3 akkoorden, die worden herhaald. En de tweede keer spelen we daar een F achteraan. Ik pak de F het liefste als een volledig barré-akkoord. Heb ik overigens ook nog een heel leuk lesje over barré-akkoorden. Barré-akkoorden, dat zijn de akkoorden waarbij we de wijsvinger helemaal over de hele hals heen leggen eigenlijk. Dat doe ik op de eerste fret. Komt mijn middelvinger, die komt op de G-snaar, de derde snaar van onder de tweede fret te staan. Dat is allemaal relatief aan capo, hè. De ringvinger op de A-snaar, derde fret. En de pink op de D-snaar, derde fret. Komt ook nog even met een mooi diagrammetje in beeld natuurlijk. Mocht dit akkoord nou problemen geven, want die barré-akkoorden die zijn in eerste instantie niet zo heel makkelijk om te pakken, kunnen we kiezen voor de kleine F. Is ook nog niet zo heel makkelijk, dus ik zou lekker die barré gaan oefenen. Of dan hebben we eigenlijk nog, heet eigenlijk de F met de C in de bas, maar wordt ook vaak als F-akkoord gebruikt. Dat is deze greep.
Nou, die licht ik verder niet vinger voor vinger toe. Maar die komt zeker even met een diagrammetje in beeld. Dus de C, de G, de A mineur. Weer terug naar de C. 1 vinger verplaatsen. De G, de A mineur en de F. En dat zijn alle akkoorden die we nodig hebben voor het liedje Hula Hoop van Omi. Alright, goed. Ik zou het even met jullie hebben over de timing van de akkoorden van Hula Hoop. Er zit één enigszins tricky dingetje in. Dat is, we gebruiken dus uiteindelijk 4 akkoorden in het hele liedje. Die akkoorden worden, zeker in het intro, worden ze gewoon neergelegd. En wat normaal zou zijn, is om ieder akkoord eigenlijk precies op de tel neer te leggen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dat idee. Nou, eerst komen er trouwens alleen maar 3 akkoorden. Dus 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Wat is er nou tricky aan het liedje? Dat is eigenlijk iedere keer dat het derde akkoord iets naar voren wordt getrokken, als het ware. Dus die komt niet op de eerste tel van de volgende maat te liggen, maar die ligt eigenlijk op de 4e. Dus die valt nog in de eerste maat. Ik breng dat bovenin even in beeld met behulp van een akkoordenschemaatje, zeg maar. Daar staat ook een ritmische notatie bij. Als je daar een beetje bekend mee bent, dan kun je dat dus gaan lezen. Ik zal in ieder geval even meetellen en dan hoor je misschien wel wat ik bedoel. Hij speelt dus niet 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Maar hij speelt het volgende. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dus het derde akkoord wordt iedere keer net even iets naar voren getrokken. Naar de 4e dus van de eerste maat. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vierde akkoord valt wel weer mooi op de tel. Dus dat is even iets waar je op moet letten. Dat is misschien bij de slagjes nog iets minder interessant. Maar aan het begin van het liedje, wanneer we gewoon de akkoorden neerleggen, is dat wel een belangrijke feature van het liedje. Dus nog 1 keer, zodat het hopelijk helemaal duidelijk is. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Je hoort het derde akkoord dus iets naar voren getrokken worden, als het ware. Dat even over het ritme. Oké, dus ik zou ook nog even iets over de slagjes vertellen. Verschillende slagjes die je op het liedje zou kunnen toepassen. Zoals gezegd, het is niet echt een gitaarliedje. Dus we zullen zelf creatief moeten zijn als gitaristen zijnde om daar wat moois van te maken. Dus ik geef even wat suggesties voor verschillende slagjes. Maar nogmaals, ik nodig je van harte uit om daar zelf lekker creatief in te zijn. Het eerste slagje wat ik even ga demonstreren, die is eigenlijk een beetje gebaseerd op het kampvuurslagje. Niet helemaal. Kom je net niet lekker uit qua akkoordenovergangen. Zeker als we ook nog een beetje rekening willen houden met bijvoorbeeld dat derde akkoord wat naar voren wordt getrokken. Neer, neer, op, neer, neer, op, neer, op, neer, neer, op, neer, neer, op, neer, neer, op, neer, op, neer, neer, op, neer, neer, op, neer, neer, op, neer, op, neer, neer, op, neer, neer, op, neer, neer, op, neer, op, neer, neer, op. Je hoort, kampvuurslagje, neer, neer, op, neer, op, neer, neer, op, neer, op. Is daar enigszins op gebaseerd? Neer, neer, op, neer, neer, op, neer, op, neer, neer, op. Dan kunnen we, zoals dit slagje werkt, dan houden we rekening met dat derde akkoord wat dan naar voren wordt geschoven. En de rest wisselen we mooi op de tel. Dat is een idee. Eigenlijk de enige andere suggestie die ik nog heb is om hem wat funkier te maken. En dan gaan we weer naar het 16e slagje. Ik heb daar een mooi filmpje over gemaakt, dus ik zal ook nog even een linkje daarnaar in beeld zetten. Is een wat moeilijker slagje, maar klinkt al wel wat... vaak wat funkier, wat frisser, om maar eens even lekker wat vage termen te gebruiken. Maar je zou dus, 16e slag is deze beweging, en dan krijg je dus...
Nou, gaat wat ver om daar precies de slagrichting van uit te leggen. Het belangrijkste is dagga, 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 dagga. Deze beweging vanuit je pols gaan halen en dan de creativiteit de vrije loop laten. En proberen om een mooi, lekker klinkend slagje te maken op hula hoop van Omi. Dat even over de slagjes en dat even over het liedje Hula Hoop. Oké, dus tot zover de korte uitleg over dit liedje van meneer Omi. Meneer Ronald Brughuis, heel erg bedankt voor je verzoekje. En ik hoop dat ik het een en ander een beetje duidelijk heb kunnen uitleggen bij deze. Ik zie jullie, jou Ronald en jullie kijkers, alle kijkers in heel Nederland en de rest van de wereld, zie ik heel graag weer voor een volgende les bij Guitar Boulevard. In the meanwhile, check ons op Facebook, check ons op YouTube. Ga naar de site www.guitar-boulevard.com. En dan zie ik jullie allemaal weer heel graag bij een volgende les van Guitar Boulevard. Doei!